Welkom bij Dynamite Magic Shop, product update nummer 97. Welkom allemaal. En de ballen, zou ik zeggen. Die liggen hier voor me af een plankje. Blijf even bij ons, niet weggaan nu. Drie ballen, drie kleuren. Ja, we gaan er vol in, zie je al. Het is namelijk zo. In een buurland, hier, waar ik de naam niet van zou noemen. Om klanten tevreden te houden. Daar hebben ze een stoplichtfabriek. En in die stoplichtfabriek gaat niet alles goed. Ze hebben dat geprobeerd, maar heel vaak worden stoplichten verkeerd in elkaar gezet. Lampen op verkeerde plekken. En dat zorgt voor botsingen. Waar mensen denken, is daar lampje verkeerd? Dat kan niet. Dus, dan heeft iemand bedacht, weet je wat, stoplicht. We maken een voorbeeld, zo, dan kan het namelijk niet zo snel misgaan. Nou, ik vind het op zich een slim idee. Dus wat ze zeggen is, zet die koker eroverheen en je hoeft alleen maar te volgen wat er op die koker staat. Je hebt groen, waar je eerst is de eerste lamp die erin gaat. Geel is de tweede lamp die erin gaat. En rood is de derde lamp die erin gaat. Dan kan er niet veel misgaan, toch? Nee. Ja, er kan niks aan misgaan. Dus je kunt niet verbissen een volgorde in de koker. Dat is die koker te smal voor. Kijk, je hebt hier automatisch heb je... Het wordt volgens mij groen te zetten, hè? Die rode moet... boven. Wacht even. Kun je die mensen ook niet kwalijk nemen? Ja, nee, dat is ook... Wacht even. Wat staat hier onderop? Groen, hè? Groen, ja. Groen, oké. Okay. Wacht, sorry. Koker. Groen, dan... Geel. Geel. Oké. Okay. En dan rood natuurlijk. Rood, oké. Okay. Rood, oké. Okay. Groen, geel, rood. Ja. Dus groen moet beneden zetten. Kijk, dan kijk, heb je geel. En dan heb je... Oké, okay, wacht even. Nou, het is een beetje vaag het worden hier. Je hebt eerst groen. Dan geel. En dan rood, hè? Maar ook gesproken. Maar die rooi, die moet ik zeggen... Die is wel de vervelende bal nu. Ik bedoel, dit is toch een bal die steeds op verkeerde plekken opduikt. Ik heb een idee. Een kastje. Het kastje verder helemaal leeg trouwens. Bal gaat in het kastje. En weg is de bal. Maar de vraag is... Kunnen we met de hand erin? Ik heb met de hand, steek je hand erin. Hij is weg. Maar de vraag is, de kastje weg. En de vraag is, waar is de bal nu? Hop! In de koker. En de koker is verder uiteraard gewoon leeg. Ja, verkocht al jaren de Joker Tube. Die zal wellicht nog een keer komen. Maar de kosten van de truc en mede het transport van de truc maken dat de truc steeds duurder zal worden. En we vinden dat er ergens een grens moet zitten. Dus we hebben een andere fabrikant voor ons gevonden die dit kan maken. En dat vertelde je nog dat je uit het buurland kwam? Ja, nee, daar staat een fabriek waar ze stoplicht te maken. Dat is een ander verhaal. Die kan het gewoon aanbieden voor een betere prijs. En dit is eigenlijk ook nog allemaal licht van gewicht. Het is heel licht, allemaal kunststof. Helemaal compleet. Eigenlijk hetzelfde idee als de Joker Tube met het verdwijnkastje erbij. Je kan het verdwijnkastje trouwens allerlei dingen laten verdwijnen. Alles wat door het bovenste gat past, zeg maar. Doekjes, wat dan ook. Kun je laten verdwijnen of verschijnen. Dus je kan het ook losgebruiken. Excuus van deze truc. Hij staat dus niet op de site als Joker Tube. Want het is niet de Joker Tube. Maar het is wel exact dezelfde truc. Hij staat op de site als Stoplichtkoker Professional. En de prijs van deze set op dit moment is €117,50. Maar die blijven we proberen vast te houden. Maar het was met de Joker Tube niet meer mogelijk. Dan zou de prijs nog veel harder gaan stijgen. Maar met deze prijs, met deze set, moet dit gewoon kunnen. Dus dit zou ik wel stevig. Ja, plankje erbij. Dat zou bij Joker Tube ook niet. Ook wel mooi waar de ballen op gaan liggen, dat ze niet wegrollen. Mm-hmm. Dus je krijgt hem helemaal compleet. Dit zetten we even opzij. Ik heb vandaag de kraak in de stoel, hoor ik weer. Die kraakt aan de andere kant, hè. Mocht je dat horen. Oké. Okay. Jazeker. We hebben een nieuwe ballonnen. Juist. Naast Qualitex, van al jaren verkopen, hebben we nu ook de Sempertex. Want Sempertex is Qualitex eigenlijk toch wel, wat ik hoor van veel mensen, echt in het halen qua kwaliteit. En daarnaast ook qua kleuren. Kijk, dit is een standaard... Kijk weer op de kop. Ik heb een tweede zeilzak gepakt. Ja, dat is niet heel slim. Nou, dat is niet erg. Dit is in principe een standaard assortiment. Nou, als je het van Qualitex ziet, dan heb je
lijkt er heel veel zwart in te zitten. Maar de zwarte ballonnen zijn eigenlijk paars, oranje, paars, groen, blauw en zwart. En vaak moet je even uitstretchen om te zien welke kleur het is. Gezondheid. Sorry. Hier zie je heel duidelijk welke kleuren dat zijn. Er zit ook geen zwart in, trouwens, zie ik niet. Maar je hebt veel meer felle kleuren. Ja. Veel mooier. En afhankelijk van hoe goed we deze gaan verkopen, gaan we ons assortiment uitbreiden. We hebben nu twee mixen. Twee kleuren mixen. Dit zijn toevallig allebei dezelfde. Ik dacht dat ik twee verschillende had gepakt, maar snelle voorbereiding. Daarnaast hebben we deze starterset. Als je nooit ballonnen gevouwen hebt, heb je voor €12,95 30 ballonnen. Een hele simpele instructie wat basistechnieken. En een dual action pomp. En een dual action pomp is wel echt... Ja. Die kopen we van normaal hebben we ook dual action pompen voor. Volgens mij €11 of €12. Deze is zeker zo goed en die kost los. Ja, de zakje heb je rondgelopen volgens mij. Wordt ook begonnen. €7,95. Dus met 30 ballonnen en de pomp. Ja. Is €12,95 en instructies. Dus en het voordeel is, die pomp doet voor en achteruit op pompen. Dus dan hoef je de helft zo vaak om neer te gaan. Dat is het idee, daarom double action. Ja. Dus, check onze website. We hebben Qualitex, we hebben Sempertex. En nogmaals, de prijzen zijn lager dan Qualitex. Het scheelt niet heel veel, gezien euro per zakdag of zoiets. En na gelang wat het meest gaat verkopen, gaan we denk ik een keuze gaan maken wat we in de toekomst gaan verkopen. En dan gaan we ons assortiment ook uitbreiden. Want ook Sempertex heeft alles op kleur. Ze hebben zakjes die waar de ballonnen zo opgeborgen zitten dat je het zakje openrits aan de bovenkant scheelt met het randje eraf. En je hebt gewoon een zak met allemaal ballonnen in een, rechtop in een zakje. Veel makkelijker qua modelleren, hoef je niet te sorteren ook. Dus, maar dat, we zullen zien. Standaard zak ballonnen is €8,49, dat is €8,50. €12,95. En 58 dagen, ga je zijn. Ja. Ballonnetjes. Alright. Oh, waarom is mijn portemonnee nou hier? Oh, maakt niet uit. Ik heb hier een soort balletje. Laat ik het zo zeggen. Kaartje. We hebben maar drie kaarten. Twee zwarte kaarten en een rode kaart. De bedoeling is dat jij de rode kaart eruit pakt. Ik ga het zo lang mogelijk omdraaien, eerlijk. Oh, stop. Kijk goed. De bedoeling is dat jij, ik zal nog beter zeggen, de harte 5 eruit haalt. Yes? Oké. Welke is de harten 5? Dat is de harte 5. Die is toch in het midden? Ja, dat zou ik ook zeggen. Het is in ieder geval een klaver aas. En het is ook een klaver aas. De vraag is... Welke heb jij gekozen? Klaver 3. Oh, wacht. Hier ligt een voorspelling. Ik zal het even pakken. In deze portemonnee zit namelijk een voorspelling. Hou je handen even zo open. Zo. Want hier zit namelijk een voorspelling. En dat is namelijk... Hop. Een compleet kaartspel. Oké. Maar wacht, ik heb hier nog iets. Hier is namelijk nog een... Een compleet kaartspel. En er zit nog een compleet kaartspel in. Maar in dit doosje zit één kaart. En dat is jouw harten 5. Dit is de originele routine. Fully packed, zoals die heet. Waarbij een kaart verdwijnt uit tussen twee andere kaarten. Of verandert. En dan komt hij terecht in een van de kaartendoosjes. Wij laten het zo zien omdat het origineel zo is. Als ik het in de praktijk zou doen, zou ik persoonlijk de kaart uit een, laten kiezen in een kaartspel. Daaruit laten verdwijnen, zodat je echt in de routine kunt doen. En dan komt hij terecht in de doosjes. Zo zou ik het doen. Mm-hmm. Jij niet? Want dit kan ook, maar het is mij wat kort. Weet je? Dan kun je, kunt het heel moeilijk mixen in een bestaande routine. En is het moeilijk? Nee. Zelfwerkend. Je krijgt alles wat je nodig hebt. Je krijgt de kaartspellen. Je krijgt dus drie kaartspellen erbij. Je krijgt een leren portemonnee erbij. Je krijgt online instructies. Je krijgt de extra kaarten erbij. Helemaal compleet voor de prijs van €55. Fully packed van Joker Magic. En Joker Magic staat er bekend om te kopen dat ze hun spullen al, nou, ik denk misschien wel 15, 16 jaar. Vroeger hadden ze dit kaartendoosjes en sigarettendoosjes uit een portefeuille maakten ze toen. En het is gewoon heel goed gemaakt. En het is allemaal ook gelamineerd. En nou, het ziet er echt gewoon goed uit. Het is echt degelijk. Ik ga er jaren mee.
Dus wat dat betreft een echt een aanrader. Fully packed. Leon, jij hebt iets liggen. Jazeker. Dat ben ik niet. Spelkaarten. Ik heb thuis wel eens van die restjes liggen, weet je, dat je kaart kapot scheurt en dan heb je weer een deck wat niet compleet is. Ja, uiteindelijk geen complete kaartspellen. Heb je halve kaartspellen, zeg maar. We hebben hier ook. Ja, ik ook. Hier heel veel liggen. Ik zal even laten zien, spelkaarten. Ja. Het mooie van het spel is, de ene helft is blauw en de andere helft is rood. Ik zal het even laten zien. Dit zijn de rode. Dit zijn de blauwe. Ik zal even uitspreiden trouwens. Ja. Zo, dat kan ook even laten zien. Ja. Zou je hier je hand op willen leggen? Hier op willen leggen? Ja. Even voor de idee, de toeschouwer mag normaal op een willekeurig stop zeggen. We doen het even twee keer voor de laten zien dat mensen echt kunnen kiezen wat ze zelf willen. Zou je ergens stop willen zeggen, René? Stop. Hier, deze? Ja. Onthoud de kaart goed. Ja. Als de kaart is het? Schoppen 4. Schoppen 4. Zou je nog een keer ergens stop willen zeggen waar je wil? Stop. Hier? Ja. Dit is een? 8 en 9. Even voor de idee, je kunt echt laten zien. Ja, dat is niet allemaal. Ja, ja, ja. Nee, dat heb je net al gezien, de kaart gekend zijn. Zou je voor deze keer definitief ergens stop willen zeggen, René? Ja. Stop. Hier, die? Eentje verder, mag dat? Die? Ja. Zeker dan maar. Beste. Zou je die kaart goed willen onthouden? Ja, daar. Kun je boven laten zien op de camera? Ja, top. Ja? Ja. Zeker weten? Ja. Nou, het mooiste is, deze truc gaat heel snel namelijk. Je knipt één keer in je vingers. En die kaart verdwijnt uit het spel. Zie je jouw kaart ergens zitten? Nee. Dat bedoel ik. Daarmee de truc ook out of the blue. Kijk maar eens. Zou je zo de kaart heen willen gaan, dan zit als het goed is. Deze kant? Ja, wat jij wil. Er zit namelijk als het goed is. Een hele mooie kaart in. Draai je hem? En deze truc heet Out of the Blue. Kost €32,95. Misschien de verpakking die liggen zien. Ja, die ligt daar. Nou, ja, die hebben... Heel mooi, heel makkelijk te doen. Dat zou ik zeggen. Dat is zeker mooi. Dus dat vind ik heel sterk. Maar er wordt nog een truc uitgelegd die vind ik ook sterk. Dat is een Arcana en die card en die number. Mm-hmm. En die vind ik persoonlijk ook best wel vet. Ik vind dit wel... Sorry, maar ze hebben werkelijk ook een winkel. Maar dit is ook echt een demo dingetje. Weet je, dat is als je laat zien, ik vind het sowieso een leuke truc ook. Als je laat zien, dan denk ik met dat wil ik hebben. En dat is ook makkelijk te doen, hè? Ja, ja, heel makkelijk. Het is echt geen vingervlugheid. Nee. Geen double lift, Elmsley count, breaks, passes, gekke dingen. Helemaal niks. Toch? Nee, je hoeft er bijna niet bij na te denken, zou ik zeggen. Nee, daarom. En je krijgt alles wat je nodig hebt en je moet het zelf even aanvullen met met je eigen kaarten. Dus je moet, ik zou even het rood zitten, een groot gedeelte bij. Je moet een blauw kaartspel erbij bestellen als je het niet hebt, toch? Ja. Ja, maar voor de rest is het dat. En ja, thuis zul je nog wel restjes rode kaart hebben, heb je het ook nog. Ja, kan ook nog. Maar in principe, ja, goed. Een voorbereiding is zo gedaan. Eén keer voorbereiden en in principe is hij nu gereset. Ja, als het goed is, is hij nou. Ja. Bijna gereset. Je moet nog één klein dingetje doen en dan is hij gereset. Oké, oké. Maar dat is 2 seconden, 3 seconden en dan. Ja. Out of the blue. 32,95 zoals Leon al zei. Ja. Ja, erg leuk. En gloednieuw. Gloednieuw. Oké. Okay. Top. Ja. Ja, dan zijn we er toch trots op. Het blijft toch tof spul. Mini gokkelstokjes. Nee, hoor, grapje. Lang, lang geleden bracht de firma uit Oostenrijk, Wenen, Vienna Magic, een truc uit genaamd Ring Tower. Ik denk zelfs dat de geschiedenis nog verder teruggaat, maar dit was het model wat ook bij Vienna Magic te krijgen was. Nou, het is een toren met aan de zijkant een gaatje hier. En in die toren zit een vitrine. Nou, de vitrine kan open en in die vitrine zit één ring. Je hebt wellicht op de website van eerdere updates onze Ring Escape Deluxe gezien. Die is eigenlijk afgeleid van deze versie, maar dan is alles van plexiglas en transparant. Een ander idee. Of ander idee. Ander uitvoer met hetzelfde idee. De ring, die past in dit doosje. Daar gaat een tekstotje op. Gaat het lichtje dicht. Dat is het leuke. Dus dat licht, als je... Hm?
Dus die is leeg. Ja, ja, maar ik ga het laten zien boven de camera gaat even om. Kijk, als je nou het stokje erdoor steekt, dan voorkomt dat eigenlijk dat die vitrine hierin open gaat. Ik zal ook even die kan laten zien, als je het zou kunnen zien. Het stokje zorgt ervoor, ik ga het zo doen, dat die vitrine niet open kan. Kijk even zien. Het is echt nog gewoon dicht. Je kan die klep niet openmaken zonder dat het gaat. Nou, je hebt ook een deksel. De top van de toren gaat hier op. Dit gaat er allemaal zo overheen. Zonder verdachte dingetjes. Je pakt de goochelstok. De goochelstok gaat door alles heen. Zo, kijk. Eerlijk, ik zal er ronddraaien ook. Dat mensen die denken dat ik aan de achterkant iets gedaan heb. Nu zit de vitrine afgesloten met de bovenkant. Met de goochelstok. Maar, het zou geen truc zijn. Als je iets speciaals kunt doen. Want als je namelijk de toren optilt. Dan zul je zien. Dat de vitrine leeg is. En dat komt omdat de ring nu aan de stok hangt. Het stokje is ongeprepareerd, ring is ongeprepareerd, de toren is ongeprepareerd. Dit is de Ring Tower, gemaakt door Holland Magic Studio. Ring Tower Deluxe kost €175. Blijft een verzamelmodel in beperkte oplage. Dus het is ook niet dat dat geproduceerd blijft worden. Mocht je interesse hebben, ben er snel bij. Want ze blijven niet eeuwig beschikbaar. De Ring Tower. Leuk. Ja, eigenlijk mooi gemaakt. Het is ook zelf wel zoiets hebben in mijn verzameling. Dan zou ik er ook nog toevoegen. Maar één Ring Tower is voor mij genoeg. Of twee heb ik al zelfs. Ja. Ja. We hebben nog wat moois. Heb je toevallig een goochelstok? Wil je hebben? Ja, die moet ik hebben. Ah. Deze pak ik er ook even bij. Zo die stok even vastgehouden. Let op. Wat doe je? Waarom maak ik alles? Ik kan hem, wacht even. Zou je heel even die bloem kunnen oppompen hier aan de onderkant, dat ventieltje? Waar was die uit elkaar dan? Lag je helemaal los? Waar was dat weer? Oh, dat is een ventieltje. Hier onderin, ja. Ja. Ja, perfect. Even, mag ik vast, mag ik even voor die idee? Ja, tuurlijk. Perfect. Wacht, we moeten ook oppompen. Ik ga erop. Ben je misschien een beetje slapjes, ik weet niet. Kijk, dan man. Ja. Ja, is leuk. Even improviseren. Slaat helemaal nergens om. Jongens, dat doe ik het even alleen. Maar wat zijn dit? We wilden het gewoon even laten zien. Dit is de Breakaway Rose. En de Breakaway Flower. Breakaway Flower, sorry. Breakaway Rose en Breakaway Wand. Je heeft niks met een pomp te maken. Maar het zijn deze vooral. Deze heb ik geen ervaring mee. Deze gebruik ik zelf al 25 jaar in mijn shows. Als er iets is waarmee je kinderen de zaal plat kunt krijgen van het lachen, is het dit. Mm-hmm. Hoe gebruik ik het? Laat zien. Kindjes staan langs van mij. Ik heb een paraplu routine, de paraplu truc deluxe. Als je op mijn website, die doe ik. En dan zeg ik tegen kindje, pak even de goochelstok. Ik loop even die kant op. En dan bla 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 bla. Dan tellen we met z'n allen tot drie. En bla bla. Kinderen lachen allemaal. Ik heb niks in de gaten. Bla bla bla. En ik zeg, oké, 1, 2. Wat doe je nou, jongen? Kijk, ik even niet. Breek ik gewoon mijn goochelstok. Weet je wat die dingen kosten? Ja, €10 volgens mij niet. Niet normaal. Maar mijn jij, ik heb er altijd reserve bij. Deze hop, in mijn kast. Ik heb altijd reserve goochelstok. Tadaa! Als je... Excuus. Een reserve goochelstok. Alsjeblieft, kijk. We gaan dus tot 3 tellen. Gaat als volgt. 1, 2... Serieus. 2 keer. Echt waar. Oh, ik heb er nog eentje. Kijk, dat is mooi. Hier nog eentje. Daar gaan we lekker. Pak hem vast. Goed. Pak hem even beneden. Hier beneden. Is hij veiliger? Ja. Heel goed. Oké. Super. En we gaan weer verder. En die stok valt weer uit elkaar. Dus lachen, gieren, brullen voor kinderen. Zeker omdat je zelf niet ziet wat er gebeurt en gewoon doorgaat. En dit is gewoon een variatie erop. Het is ook leuk dat je inderdaad zegt tegen een kindje. Dankjewel voor het meehelpen. Weet je wel, jij krijgt mij een hele mooie bloem. Oké. En als je zo meteen de bloem hebt, dan krijg je de bloem. En dan moet je wel heel voorzichtig zijn. Dat is ook grappig. Doe ik met de Breakaway wordt ook altijd uitdagen. Weet je, hier is de stok en de kinderen grijpen en dan ga je steeds terug met je hand. Ook voor het publiek, dat zijn dingen, is goud waard. Hoef je niet te kopen, gratis deetje. Dus ja, pak de bloem aan, gaan we het idee. En dan pak je toeschouwer en valt die uit elkaar. Je moet dit live zien,
voor een publiek of proberen om achter te komen wat dit voor een impact heeft. Het zijn de simpelste dingen, maar geloof me, het is echt goud waard. De wandspender ook nog een kans. Zou ook leuk zijn dat je even tegen de kinderen zegt. Simsalabim. Ja. Maar op een moment zou het ook mee kunnen doen. Ja. Kan zeker. Je hebt dus geen pomp nodig. Het zit allemaal in je hand. En je kan beide modellen kun je van tevoren echt helemaal laten zien. Zonder dat je een speciale handeling doet, kun je ze echt al eerder hanteren als gewone gokkelstok en als gewone bloem. Er zit een extraatje bij. Mm-hmm. De Breakaway Wand kost 10 euro. De Breakaway Rose 9,50 euro. Beide komen met een handleiding. Maar die heb je niet echt nodig. Alhoewel, als je het hier aan iemand in de handen geeft in de winkel, dan denk je: hè? Dus die handleiding is wel handig, maar als je eenmaal weet, heb je geen handleiding meer nodig. Pompoef heb je niet nodig, gewoon. Nee, maar dan een leuke idee van Leon. Leon. Volgens mij hebben we hem. Denk je? Ja. Zou deze ook niet even doen? Oh, ja, maar niet. Natalie Jong. Herstel. De olijfversie. Olijfgroen. De olif. En dan dacht ik dus, olif, oh, heeft olijfgroen heeft ermee te maken. Maar dan blijkt dat, het zal misschien ook wel hoor, dat het spel, de ontwerper heeft drie dochters en een vrouw. En een van zijn dochters heet Olijf. Olaf, heet Olijf. Olaf, zeg maar. Olijfje zou ik zeggen. En daarop... Mooie jokers. Is de naam gebaseerd. Maar ik denk dat die kleuren er toch iets mee te maken hebben. Want je maakt me niet uit dat het allemaal toevallig gewoon in die kleuren heeft. Zullen we de plaatjes eruit halen en kunnen ze mooi bekijken? Ja, zijn mooi, ja, is wel mooi. Is mooi. Het is allemaal onderdeel van het King's Wild Project. Waar ze een aantal kaartspellen ontwerpen. En Double Becker. Dus ze allemaal de kaartjes ja. Ja. Mooi. Ja, mooi. Gewoon mooi klaarspel. Telly Hovink zijn zo mooie kaarten. Ja. Verkopen ook veel. Veel mensen die echt wel van Flourishes houden, kopen toch wel Telly Ho. Dus toch specifiek hebben we altijd mensen die bepaalde kaarten een voorkeur geven. Dat zijn altijd dezelfde mensen die ook Telly Ho's kopen. Het spelletje kost 10,50 euro. Kijken waar we United States Playing Card Company. Oké. Okay. Ja, mooi. Gewoon een net spelletje. Ja. Niks mis mee. Ik trof anderhalf week geleden Bill Tjoen in Brussel of in Vilvoorde op een congres. Ik zag wat hij daar aan doen was. Jongens, dat is gaaf. Mm-hmm. Ik had alleen op Fism had ik hem gezien, maar ik zag nu zijn, niet zijn lezing, die heb ik geen tijd voor gehad, maar wel allerlei trucs die we demonstreren was. Ik heb er wat gekocht, ook voor mezelf ook. We hebben hier ook al wat dingen in de winkel liggen ervan, maar die staan niet op de site nog. Maar ik heb gezien wat hij gaat doen in zijn lezing. 12 november. Als je erbij wilt zijn, zorg dat je erbij bent, want hij gaat hele coole dingen laten zien met kaarten en met munten voornamelijk, wat ik heb gezien. Heel gaaf. Daarnaast, morgen, als je dit op vrijdag kijkt. 20 oktober, Dynamite, woehoe, party day. Kom langs als je wil, gezellig. Lekker stukje gebak, wat drinken, hapje. Tweedehands spulletjes, Rad van Fortuin. Noem maar op, Rad van Fortuin, Rad van Avontuur, net hoe je noemt. Gewoon een gezellige dag. Ja, je bent van harte welkom. Tussen 10 en 4. En wil je lezing meepikken, dat kan voor 10 euro. Mark Elsen om 4 uur. Maar let op, 50 mensen maximaal is de ruimte waar we de lezing houden. Die is niet in de winkel, is dan vol. Dus... als je erbij wil zijn, zorg dan dat je een plekje hebt. Ja. Nou, tot de volgende keer. Tot zaterdag, tot lezing, tot winkel, tot bestelling. Telefoon. Yes? Ja, dat was hem. Goed. Hoi. Hoi.